eigenlijk in Stockholm. Tevreden tot nu toe? Ik ben tot nu toe heel tevreden. De repetitie gisteren ging supergoed, de zon schijnt, de mensen zijn er leuk, dus het kan niet meer stuk. Heb je de stad al kunnen verkennen? Ik heb je al zien ook gaan lopen en zo, een run gaan doen. Ja, ik ga elke ochtend even lopen voor de conditie op peil te houden. En vandaag zijn we ook voor het eerst gaan citytrippen. En ik heb al een stukje van de stad gezien en het was echt heel mooi. Ik ben al een beetje verliefd op de stad, ja. Super. Nu, hoe gaat je eigenlijk om met de voortdurende aandacht van de fans en van de pers en zo? Hoe ik omga met aandacht? Ik vind het eigenlijk leuk. Ja, alleen niet dat ik, altijd aandacht wil of zo, maar ik ben gewoon heel sociaal en ik babbel graag met mensen. Dus ik vind het helemaal niet erg om interviews te doen, met mensen op de foto te gaan. Ik vind dat wel gezellig. Ja, en hoe gaat je dan, hoe rust je dan uit? Allee, hoe kun je dan chillen eigenlijk? Ik kan chillen door in het zonnetje te zitten, een terrasje te nemen, rustig iets te drinken, een beetje van de stad te zien. Ja, ik chill hier gewoon door hier te zijn. Ik word er helemaal gelukkig van. Super tof. Nu, je bent ook nog een grote Stevie Wonder fan. Wat is je favoriete nummer eigenlijk? Ik ben een hele grote Stevie Wonder fan. Ik ga zelf kijken in juli in Londen. Maar mijn favoriete nummer, dat is moeilijk. Hij heeft zoveel goede nummers, maar één van mijn favorieten is wel I Wish. Wat staat er nu zo nog op uw iPod en op uw iTunes? Heel veel muziek met een funky touch, zo'n muziek waar je op kunt bewegen. Dus daar zijn Michael Jackson en Bruno Mars en Stevie Wonder wel heel goed in. Dus vooral zij. Ja. Sinds de nationale finale Eurosong is er van alles eigenlijk gebeurd aan jullie act. Kunt je eens vertellen wat jullie allemaal hebben, wat er sindsdien is gebeurd eigenlijk? Ja, de act heeft een hele evolutie meegemaakt na januari, na de preselectie. Ze hebben eigenlijk heel veel brainstorm sessies gehad om te kunnen zien, oké, hoe kunnen we deze act naar een ander niveau tillen en hoe kunnen we hem upgraden. En dan zijn we ook op zoek moeten gaan naar backings die konden dansen tegelijkertijd en dansers die konden zingen tegelijkertijd, wat dan niet zo simpel is. Maar we hebben ze gevonden en ik ben er heel blij mee. En dan was het repeteren en voilà, nu staan we waar we nu staan en we zijn allemaal heel tevreden. Dus ja. Kunt je nu de stapjes achterstevoren en voor je van buiten en s'nachts als je opstaat, zoals Christer Bruckman het voor? Ik kan ze op elk moment van de dag beginnen dansen. Zelfs nu, als je zo ineens zegt, ja go, ik kan het gewoon. Het zit helemaal in mijn hoofd, ik ben helemaal gedrild. Ja, succes nog verder op podium eigenlijk. Dankjewel.